Zo, hallo. Hi. Waar zijn we nu? In Rotterdam. Wat kom je doen dan? Shoppen. Oh. Waar dan? Zuidplein, hè? Eerste keer voor jou. Ja. Overdek winkelcentrum. Hema. Oh ja. Hema. Zo, daar was ik net even gelopen. Heb je nog wat ketchup en nou wat zit jij te eten? Een roze buldaknoedels. Laat zien aan die zakje. Deze even weg. Zo. En lekker. Nou, even het lekker wat voor smaak. Een spicy kruidenzacht. En wij hebben ook hier sushi. Natuurlijk. Lekker, nou eerst smakelijk. En als wij klaar met eten, wat gaan wij doen dan? Gaan we weer even verder kijken. Eet smakelijk. Zo. Wat ga je weer halen? En dit leuke roze shirtje. En deze witte. Leuk. Shoppen. Ja. Bijna. Hoeveel? 10 minuten of zo. Zo, Selena. Wat hebben we nou net gedaan? Ketchup? We hebben net in Rotterdam in een winkelcentrum geweest. We hebben een klein beetje geshopt en ja, een ijsje Waar gaan we gegeten. heen? En we gaan zo meteen gaan we dat doen. Daarheen. We gaan daar naar boven klimmen. Dus, spannend. En nu is het lekker weer, hè? Ja, alleen we moeten nog wel even wachten, want we moeten even wachten op Tim en Martin. We zijn net vroeg nog. Oké, maar moet je nou naar wc, Ja, volgens mij? we moeten nog naar het toilet, dus we gaan even een toilet zoeken. Ja, oké. Nou, Je moet er even oversteken. ja. Toen hebben ze echt niet meer van ons. Maar, wij zijn toch niet met z'n strietjes vandaag? Toch? Nee, want we moeten nog wachten op Tim en Martin. Ja, dan komt straks nog Tim en Martin. En wij gaan daar straks helemaal naar boven klimmen. Ben benieuwd. In ieder geval wel mooi weer, zo. Absoluut. Dat is wel goeie. Zo. Wij zijn nou compleet? Ja. Of niet? Ja, we zijn compleet. Nou, dan gaan we nu naar binnen. We gaan nu naar binnen. Oei, joh, stop. Oei. Nou, dat was even spannend van oom Tim. Hoe komt dat, oom Tim? Geboekt voor de verkeerde dag. Helemaal niet meer te maken met de leeftijd, hoor, schat. Nee, hè? Nee. Oei, oei. Dus we gaan nu naar welke verdieping? 57. 57. 50ste verdieping. Oeh. Oh, dat gaat heel snel per verdieping. Oh, Je voelt er niks van. Nee, nou mijn oren gaan dicht. We zien hoe snel. wij gaan naar 57 en dan... Zo. Dit gaat net zo snel als bij ons. Wauw. Dit is bij ons 9 verdiepingen die Terminator. Ja. Zo. Ziet eruit als een keuze. Daar zitten we dan. Je voelt het wel. Ja, en het gebouw gaat helemaal zo, hè? Voel je dat ook? En heb je al gezien waar wij heen moeten zo Ja, meteen? daar zo zie ik de glijbaan. Waar Ja. ik van afga. We zijn nu bij de hoogverdieping van 57 hoog. En we gaan straks daarheen. Maar Selena gaat daar kleien. Mama, we gaan natuurlijk niet. Nee, dat gaat gewoon met Maar dat ziet er wel goed uit. Ja? Durf jij, denk jij? Ja, ik ga sowieso. Dat is echt leuk. Ja, ik niet hoor. Mama. Ik niet hoor. Ik blijf gewoon lekker beneden. En Nee. naar die wiel kijken. Wauw, kijk zo mooi daarachter. Hetzelfde. Zo.
thee drinken. Het gaat niet om jou, het gaat om de achtergrond. Ja. Waar lopen we nu heen? Naar de Rotterdamse dagen. Dan gaan we daar kleien. Tenminste, ik niet. Selena wel. Selena gaat zo meteen. Oh, wat is dat nou voor geluid? Nou, we gaan straks kleien. We zijn nu een beetje vroeg, maar we gaan proberen. Misschien kunnen we eerst kleien. Lekker. Dat is lekker die ijs, mevrouw. Dus? Ja, ik heb hier dus nog even een ijsje. En als je daar kijkt, zie je de glijbaan waar ik zo meteen van afga. Ja, daar hè, zo. Een paar dingen op het dak. Daar is de kleibaan. We lopen nu, Selena, naar boven. Ik kijk niet naar jou hoor, ik kijk naar de trap. Ik ga niet naar achter kijken. Tijdelijke huisjes gebouwd hier. Oh ja, zo. Zo. En nu al moe. Best hoog hè? Een beetje zenuwachtig hoor. Het is een beetje hoog hè? Ja. Kijk dan hoe hoog. En? Vond je eng? Ja. Eigenlijk wel hè, een beetje hoog. Ja, maar ik ben bang dat ik dat in mijn buik ga krijgen. Oh ja. Zo. Zo. En? Het was echt heel leuk. Het ging niet echt. Je had geen gevoel in je buik. Nee? Nee, het was echt heel leuk. Heel leuk hè? Was niet heel erg stijl of zo? Op het begin wel, maar daarna ging je gewoon normaal. Oh, oké, gelukkig. Heel goed. Zo. Na 3 uur gelopen zijn wij nu bij. Een Thaise restaurant. We zien naar het eten. Lumpia en ik heb hier Thaise ijsthee. En? Smaakt het een beetje. Nou, volle buik. Ja, we hebben net gegeten in het Thaise restaurant. Ja? En het was echt lekker. Ja, we zijn van een glijbaan af geweest. We zijn nog naar een soort van, ja, in een hoog gebouw, ja, iets. Uitzicht, uitkijk. Uitkijkpunt. En vond je deze video leuk? Geef dan een duimpje omhoog en abonneer mijn kanaal onder deze video. En tot de volgende keer. Doei! Doei, bedankt voor het kijken. Doei doei.